Nou, vere Fortuna, Fortuna, laat gaan. Wat kan ons gebeuren? Veerzinnen te slaan. Met 11 man aan hem, dat is ons idee. Op zaterdagavond dan gaan de lampen aan. Bij het clubje in Zitter, Fortuna is de naam. Daar is het gezellig, dan zit de weer bijeen. En komt de ploeg het veld op, dan zijn we